We doen het gewoon nog spontaner, want ik zit hier natuurlijk bij het 11e gebod. Het gebod van genot. En dat is genieten, hè, Pieter? Zeker. Kijk, kijk, daar zo, hier, daar zit Pieter. Pieter is een Friese naam, zei ik net ook al, hè, maar jij moet spontaan blijven. Dus, en is het hier ook het gebod van echt genieten, genot? Ja? Moet je natuurlijk wel even een beetje zo, ja. En Pieter, je zit er sinds juni in? Ja, we zijn hier, sinds juni zijn we hier. En hoe lang bestaat het gebod van genot al? Ja, het genieten is al oneindig, maar de proef is vanaf de jaren 80. Oké. Het genieten is oneindig, dus dat is eeuwig. Ja. En dat kan hier dus? Dat kan hier. Nou, ik geniet het goede, kijk, ik heb een biertje, heb ik zelf getapt. Dat gaan we even plakken, Pieter. Ja, plak het er even in. Maar je mag nu even een poging doen om alle mensen uit Friesland, als ze hier langskomen, om bij jou naar binnen te stappen. Uit Friesland? Ja, en omstreken. Oh ja, dat is prima. Wat maakt het 11e gebod speciaal? Sowieso hoe mooi de kroeg is en hoe mooi je cameraman is die je net heeft geholpen. Ja, dat was een lekker ding. Niels. Ja, Niels. Klopt. Ik, Dennis noemde ik hem. Dennis Niels, ja. Ja, lijkt op mijn ex. Dat is wel makkelijk. Ja. En verder dat je bij ons zo ontzettend veel lekkere speciaaldiensten hebt. Zo is deze. Dat is die ook. En die heb ik zelf getukt en hij is hartstikke bloed en Malle Bobbe is gezond. En we hebben een tof hartjesdag bij het 11e gebod. Het gebod van genot. Nou, ik ga er even lekker van genieten. Toedeledokie!